Goed zo, braaf Reisje. Rijntje en Boukje. Ralle, Belle, Sally en Blomke. Sally? Belle? Toe. It's from Sally. Up. Goed zo. Nee. Hallo? Two new star mares. Sanne with the black halter and Raina with the red one. There's Gaia. And behind are the mares, the fillies, sorry. The 1 and 2 year old. Sanne. En Reina. Tije en Rijn op het trekker bij boer Rijn. En Gea en Tekla. Yvonne. Oh god.
En Johnny en Bjarni. Ali en Luna. Mathilde en Foke. Tigo, Woender, Wietse W, Wietse van Yvonne en Willem. Nou, de hinders zijn ontsnapt. Nee, maar hij heeft de bank wie het maken. Nee, dat zie hij niet. Rijntje en Boukje. Hey. Oh, Rijntje. Oh. Wow. Reisie. Hey. Dorst. Hey.
Hey Daisy. Hey jongen. Hey boy. Okay, I bring them in. Orange. Karalle. Hallo? Bellen? Blomke? Hey. Skittle, Bibi en Puck. En Sally. Hey. Oh. Goed zo, braaf. Goed zo. Hey. Hey Bella. Hey Bella. Sally. Hey, kom eens. Bella was touching her nose at the at my phone, and she switched the camera like this. Oh, no, no, I don't know. How did she do? I really don't know. That's what I mean. Hey Blomke. Hey Sally. Hoi. Hey Bella. Are you happy? She's always happy to see me. Yay. Nou, kom.
Korallen. Sunny and shiny. I think this will be the last night at Stal H. Hey Sunny. Hi. Hello. Because they're moving to Ilse's home. She has a new home with a garden, and Sunny and Shiny can come there. I think it's perfect. After a couple of days, they are friends. Yes, they are. Oh, what are you doing? Help! Ik help! Hey, I help you. Oh, Shiny. Huh? Well, come. Kom maar. Oeps. Wat dorst. Kom maar. Kom. Oeps. Sorry. Puk? Dit is net normaal. Nee, dat kan echt niet. Nee. Maar dit is kapot. Sloopst de boel. De boel is kapot. Oh, nu zijn ze niet. Nee, goed de onderkant. Dit is wel weg. Oké. Wat voor
Oh, water. Dit is molken. Hij is nou molken maken. Voor Boukje. Ik heb wat op de leppen. Echt hartstikke leuk. Ja, Ja. dit vindt Boukje wel lekker, hé. Dat is dan molken juist. Ja. Maar liefste vuilnisjes kan ik heel eten. Ja. Mijn mouken vinden ze het lekkerst. Ja. Dat is leeg. Het is wel een vieze moeder. Hey. Hier nog een beetje. Ja, nou dacht ik altijd het laatste. Jebba-in. Dat drinkt ze wel op. Nou, klaar. Ja, Ken er maar weer uit. dat is deze eerst. Ja, nou, wel, kijk hier ik altijd even een slikje. En Joeke toch ik? Ja, maar Joek is er net. Joek had pech. Ja. Er zit net zo vol meer in. Sorry. Nee. Tje. Het vuilnisje het aanstaan op drinkt. Ja. Ja. Shiny en Sunny. Reintje, Boukje en Rijsie. Hey, Sunny. Hey, Shiny. Doei. Vaarwel. Wat dit nou weer is. Doei. Shiny. Doei, Sunny. Nou jongetje, die zijn thuis. Voor het eerst.